Wat is er mis met legitieme belangen? Wat is er mis met legitieme belangen? Nou, wat zijn legitieme belangen überhaupt? Kijk, daar ga je al. Laten we even beginnen bij cookies. Disclaimer, ik ben geen IT'er, dus correct me if I'm wrong. Cookies zijn kleine stukjes informatie die je uitwisselt wanneer je een website bezoekt. Sommige cookies zijn nodig om een website goed te laten functioneren. Dat noemen ze dan vaak noodzakelijke of functionele cookies. Dan zijn er ook cookies die handig zijn om bijvoorbeeld je locatie vast te stellen. Als je bijvoorbeeld de weersverwachting opzoekt, dan is het meestal handig als je gewoon de weersverwachting krijgt van de plaats waar je op dat moment bent. En niet van een pseudo-willekeurige plek als Zacatecas of Osaka. En dan zijn er ook nog een heleboel cookies die allerlei dingen over je uit proberen te vinden. Zoals je leeftijd, je online koopgedrag, je gezinssamenstelling, dat soort dingen. Allemaal in het belang van die website. Want die proberen of zelf allemaal zooi aan je te verkopen, of ze willen advertentieruimte verkopen. En dat werkt het beste als je de reclame van de adverteerders en de potentiële kopers op precies het juiste moment samen kunt brengen. En dat kun je doen met informatie uit cookies. Nu is er in Nederland al sinds jaar en dag wet en regelgeving die ervoor zorgt dat iedereen websites moet kunnen bezoeken zonder niet noodzakelijke cookies. Daardoor krijg je bij het bezoeken van een website meestal een keuze. Accepteer alle cookies. Meestal is dat een grote kleurige knop en iets in de trant van instellingen of pas voorkeuren aan. Meestal staat dat er zo klein en onopvallend mogelijk. Nu zijn er volgens mij ongeveer, pin me er niet op vast, om en nabij de twee typen mensen. Er zijn mensen die zeggen: accepteer alle cookies, niet te moeilijk doen, klik en klaar. En mijn gegevens? Ach, ik heb toch niks te verbergen? Tegen die mensen zou ik willen zeggen: zet lekker een glazen deur in je wc. Ik bedoel, privacy gaat ook over hele onschuldige en onbenullige dingen die je moet kunnen doen zonder dat het iemand anders wat aangaat. Maar goed, dat is iets voor een andere keer. Of niet. Er zijn dan dus ook nog mensen die wel de cookie-instellingen voor iedere website gaan aanpassen. Vaak kom je dan bij een hele waslijst aan niet noodzakelijke cookies die je aan of uit kan zetten. Maar naast de normale cookies heb je vaak ook legitieme belangen. Wat zijn dat voor belangen? En wie beslist er dat ze legitiem zijn? Laten we even kijken wat ze hier zelf over zeggen. Bepaalde leveranciers vragen u niet om uw toestemming, maar gebruiken uw persoonsgegevens op grond van hun gerechtvaardigd belang. Ik weet het niet hoor, maar ik lees hierin gewoon zoiets als: wil je cookies? Nee. Ja, maar dat willen we toch echt. En daar kan je dan vervolgens nee, echt niet op zeggen. Ik begrijp wel hoe het werkt hoor, met websites, geld verdienen, advertentieruimte. Maar hou gewoon op met deze onzin. Mensen willen gewoon of alle cookies accepteren, of zo min mogelijk. Werkelijk niemand zit te wachten op een persoonlijk samengestelde mix van sommige cookies wel, sommige niet. Nee, en al helemaal niemand zit te wachten op het uit moeten zetten van een hele lijst met belangen die al dan niet legitiem zijn. Lieve websites van het wereldwijde web, geef ons gewoon 2 opties. Meer is er niet nodig. Cookies? Ja, alles. Of nee, minimaal. Geen onzin, geen gezeur en geen legitieme belangen. En kijk, zo erg is het allemaal niet. Ik blijf wel gewoon braaf alle cookies en legitieme belangen uitvinken. En of ik niet iets beters te doen heb met mijn leven, nou, dat hoef ik helemaal niet met jullie te delen. Maar ik liep hier gewoon al een tijdje mee rond en dat wou ik even met jullie delen.